van regiment. Het werk is genoeg de Limburgse jagers, trots en leed, simpel van kracht. Zij brengen vieren lagers, wij verzeren door de straten van ons mooie Limburgse land. Het is ons hier in de mogen dienen, voor koning en vaderland. Dames en heren, goedemiddag. Het is 12 uur en we gaan beginnen met de opening van deze feestelijke landdag van de Limburgse Jagers. Dames en heren, hartelijk welkom op deze tweede landdag. De eerste was ongeveer 100 jaar geleden in 1915, toen hier in Valkenburg een vaandel werd uitgereikt. Daar kom ik later van. Een speciaal woord van welkom aan de deputé Koopmans. Maar u bent nog niet benoemd officieel, maar alleen kandidaat, heb ik begrepen. Maar ook als voorzitter van de Oud-Limburgse Schuttersfederatie. En uiteraard onze regimentscommandant, overste Jansen en mevrouw Jansen. En natuurlijk aan alle deelnemers. De gastheren, de schutterij van Valkenburg. De jonge en oude, nobele, achtbare schutterij van Valkenburg. Deze band is zeer speciaal. Niet alleen vanwege het mooie en nostalgische uniformen, jonge en oude nobele schutterij, maar ook omdat u bij vele commando-overdrachten, bij het bataljon, bij manifestaties en jubilea en zo'n dag als vandaag present bent. Soms met een delegatie en soms als gehele schutterij. Vandaag vieren we dus feest. En de verjaardag vieren we dus met vrienden. En uiteraard zijn alle Nederlanders, en in dit geval de Limburgers in het bijzonder, ik mag mezelf ook rekenen, want ook ik ben geboren Limburger, mogen we vrijstellen dat we nog steeds beschermd worden ook door een kruispunt. Beste vrienden van de Limburgse Jagers, ik zou zeggen welkom thuis. Hier liggen belangrijke roots en dat verbindt ons met elkaar. 200 jaar bestaan jullie, 200 jaar hebben wij alles van doen met onze Limburgse Jagers. Als regiment deze mooie waardering aan jou als voorzitter van deze mooie schutterij. Ja, de wegen naar de ja. Maar dit ging hem al. Deze gaat niet scherp.
dat zijn dus allemaal originele muziek van de jagers. Oké. Ik heb daar nog een Enkel LP's hebben we er ook nog voor. We gaan hem beluisteren. Tot zo. Eentjes. Dank u wel.